sport gemarcheerd met het trompettenkorps Schutterij Sint-Jozef Huitvluchten. 85,33.
belangstellenden. Fijn dat we nog met zo'n grote groep hier aanwezig zijn. De prijsuitreiking voor de winnaars van het verschillende kampioenschapszetten van onze chaterie. Een spannende strijd geweest, maar uiteindelijk dan toch gaat het weer heel snel. We hebben een winnaar. En de Duitse gaat niks voor, want nog niet eerder in de geschiedenis van de chaterie heeft een dame gewonnen. Super gedaan, maar ik wil toch even wat bijzonderheden de revue passeren. Ik ga niet iedereen opzommen die met heeft geschoten en van achteraan in het klassement is geëindigd. Maar ik wil toch benoemen dat onze nieuwe secretaris en sinds kort pas lid eigenlijk, maar Jo, toch een zeer verdienstelijke 11e plaats heeft gehaald met twee rondjes met geschoten. Zeer goed. Teende is geworden de kampioen van vorig jaar, Nick. Hij houdt zich zo gespiekt op de eerste plaats, maar ja, hij houdt ook de goede tactiek voor de dag. Is er nog iemand mee bezig trouwens met de tactiek. Maar het is een proces. Het is een proces. Negende Sebastiaan, 8e Frans, 5e Han, Jasper en John. En op de 4e plaats Fred. En dan kunnen ze bij de eerste 3. Op de 3e plaats is geëindigd Ruud. En Ruud mag zich naar voren vragen. Achter de horen. Kom je. Ruud heeft, mag ook al even verteld werden, Ruud heeft shot maar 1 keer in het jaar op die verschillende kampioenschap zitten. En ja, dat was het gewoon. En dan presteert er vorig jaar wordt het al zo, en het jaar ervoor wordt het zo, en nu zelfs in de prijs het derde. Ja. En hij zegt ja, de wedstrijd wordt niet zwaar genoeg, want eigenlijk hadden we, voordat we met die laatste 3 begoosten, eigenlijk nog een rondje rond het voetbalveld moeten lopen. Daarna een jonge klare drinken en dat was weer gaan met Cheer. Ja. Hij zegt er dan nou geen kans gehad. Dus ik weet niet, maar jij hebt dit met aan de sheetcommissie, die moet er volgend jaar maar over beslissen wat ze ermee doen. Ruud, proficiat. Ik wil Thee vragen om de... Proficiat. Op de tweede plaats. Op de tweede plaats is geëindigd. Ja, immers het hele seizoen tot nu eigenlijk. Tot vandaag nog niet het misgeschoten. Geen enkele shirt, niet in wedstrijden, maar ook niet bij het oefenen. Alles nog het aangeschoten, groot, klein, maakt allemaal niet uit. Roy van Eer. Hoi, geweldig gedaan. Hoi, hoe is dat? Ja, en dan blijft alleen nog de winnaar over. En vooral voor het eerst aan het sterrenfirmament. Ramona, mag ik naar voren. Kijk voorzichtig, ja. Ja,
Nee, niet doen staan. Ik heb het er net zo opgesteld. Het is ook voor mij een heel grote eer om die te mogen overhandigen. Want we hebben eigenlijk vandaag geschiedenis geschreven. En de beste eerste dame, Henk Zegedal, die toch een hele hoge eer binnen onze vereniging opgeëist. Maar we kunnen zien dat ze dan een voortreffelijke meer heeft gedaan. En dat ze die mank heeft gestangen, om het zo maar te zeggen. En ook zeer terecht dat ze toen de winnaar is geworden. En de voorzitter zei dan even, uiteraard zal ook op deze beker die de naam vermeld weer, had ze straks de over. En om te voorkomen dat misverstanden zouden kunnen zijn met die echtgenoot, het wordt al gezegd, want het roer dus stel ik eigenlijk voor dat met gouden letters dit vermeld gaat weer op deze beker. Hierna. Om daarmee nogmaals te accentueren en aan te geven dat je weet dat dit is geweest. En dat is een beetje een goal. Ja, dat is nog niet helemaal gedaan. Ik wil in ieder geval al de mensen bedanken die vanmiddag voor spek en ei hebben gezorgd. Die dat op een voortreffelijke manier hebben georganiseerd en geregeld. Ja, dankjewel daarvoor. En zeker ook een dankjewel aan Thij en Ivo en Sebastiaan van de chefcommissie die ervoor gezorgd hebben dat de wedstrijd zo is gegaan zo iedereen gegaan is. Ja, en er blijft nog één prijs over. Want ja, behalve dit kampioenschap is er toch ook nog een hele speciale prijs. De Raak en toch mis trofee. Ja, kom maar. De winnares nog. Ja. De is wat niet. Ja, dus misschien moeten we wel een soort barrage houden tussen de winnares, tussen Ramona en dich. Ja. Eigenlijk, maar de vorm is opgeruimd, dus dat kijkt. Oké. Dit is gewoon de oefening. Dus En dan moest we beloven dat ze niet naam op dat doen. ja, dat wordt hetzelfde dan. Kom maar met een bal, nu kan ik je moed spelen. Alsjeblieft, joh. Jongen, joh. De eerste keer in mijn leven en de prijs. Ja. Gooi ik ga weer. Hey, morgen veel. Heel even samen zo. Hey! Oefening.
voorwaarts. Bas. Draaghouding. Geen. Stel op. Twee. Presenteer. Twee. Stel op. Twee. In de arm. Twee. Stel op. Twee. Oh. Twee. Rechts. Op. Los. Ho. Links. Ho. Ho, ho, pas. Uit, afdeling. Op. En dan komen we bij een prachtig korps, de schutterie Sint-Jozef uit Buchten, onder leiding van voorzitter en commandant Henk Merrie. En ja, kijk nou zelf, het is toch schitterend gezicht als deze schutterij zo dan komen lopen. En voorop, borstgedrager Siep van Nul. Ivo Paulsen is de koning dit jaar en Liel Paulsen is de man van Ivo, is de koningin. En natuurlijk de manschappen strak met de paradepas. En dat is Henk Merrie, commandant en voorzitter van de schutterie van Buchten.
Hij kan hem een stukje uit. Kijk maar, dat is goed. Ja, zo is het net normaal doen. Het is voor de vorige door. Kom in. Je zit nog vast op, kwart vuur. 200 foto's staan in één rij. Goed zo. Ja, dat is het dan. Jongens, je hebt hoi, opletten. Ik heb een rondje van die drie de win. En zijn we door. Dat is goed op de kop. Hij lekt het principe nog eens goed dat ik denk dat we moeten komen. Dat doet ook eigenlijk. De aanspraak is, degene die de laatste show uit, daar is nu. En dan kan ze zeggen, volgens mij veel erop goed, uitdringt, dat is wat ik dan moet. Als ik het fout heb, moet ik het zeggen. En veel al goed te plaat, veel al goed te link. Ik wil nemen met de show. Dat is Ivo. Hey Ivo, ik had dit. Ivo. Papa.
uittreden, behalve de drumband, bochtjesdrager, thermometer, officieren en geweerdragers. Zet op! 2. Presenteer! 2. Zet op! 2. Beste shutters, allemaal bedankt. Ik wens je nog een hele fijne avond en ik wijs erop dat er straks na het eten nog een promotiefilm van de jeugd is. Dat geldt niet alleen voor de shutters om hem te bekijken, maar iedereen die hier aanwezig is. En een promotiefilm van de jeugd, daar hoor ik eerder aan. Dankjewel allemaal, heel fijne avond, veel plezier nog. En tot gauw weer, burgers. Op de plaats, rust, rust. Hey!
jaar hebben we weer gestreden voor de titel Koning der Koningen van de deelnemende schutterij in Gelders. En dit jaar is niemand minder dan Roy van Eer van Schutterij Sint-Jozef Bugte de Heer van de titel komen. Vele Smets, verdediger Koning der Koningen 2018. Vele. Oh ja. Oh nee. Na de optocht dan wordt niet veel te beleven, gewoon ook helemaal kerst en fliks. De stroom wordt meestal afgetapt van de bovenleidingen. Er stonden gewoon van die peur langs de weg. En de kropen naar binnen en dan sloot het aan op die druin. Dat was een hart van elke. En na de optocht gingen ze allemaal naar de cafés weer. En als ze dan bijvoorbeeld moesten uitrijden met het korps, dan komen ze niet gewoon waarschuwen, want er worden geen omroep natuurlijk. Dan komen de thermometer kwam dan de café in en dan gingen ze naar de volgende café en de volgende totdat ze de zaak heen hadden. En dat trok van de week. Dat wordt zo te ver we hebben het allereerste Châteauviers in Bugte, of niet in Bugte, maar van het ZLF, Zuid-Limburgse Federatie, hebben we in Bugte gehouden, dat was in 1949. Maar ik heb ook begrepen, Sja, dat er dus, daar hoort ook een charterie uit vielen. En als het Châteauviers gedaan wordt, dan de meeste van het zuiden, die moesten met de bus even. Maar die van vielen, die hadden een goed gekraakt, dat die hadden de bus gemist. En s'morgens op de boer of zoals, eines op een kroon, een schoon aan. Dan komen we de smalle veer van vielen door Bugten af. Hadden ze bij de boer in de straat moeten slopen. Toen waren ze komen ophouden. We hebben ze straks gehoord over het Châteauviers, wie dat georganiseerd wordt. Er had ook een Châteauviers plaatsgevonden op het terrein waar nu de Lommert ligt. En Sjer, daar wordt er toen bij en nu moest natuurlijk ook daar alles geregeld worden. Sjer. Als het geregeld werden. Ik weet niet meer wat het voor een vers was, of het drietallen was, of het was van de algemeen te boven. En dat was voor de Lommert. En de Lommert was er nog mee. Zo lang is dat gelegen. En er lagen bij Hubert de Bruin 3 centbruin in de schuur. En die moesten doorheen. En ik had nu een ei. De zachtste tegen mij, ik geef dat niet in die ei. Het is wat verdomme proberen dat voor de school droeg, achter de bank droeg. Dan bomen erin, dan ging er één droeg in. Dus een schilder met de eind van de En hoe heb je achter een paar man geluk? En de man het veer. Binnen in de eind. Op de balkjes aan, op de cirkel. En zo heeft er niet af. En toen denk ik overheen, dan ging de weg. En dan word ik de weg, man. Ja, heel populair in Bugte, of althans binnen de Châteaurie, is ook een verhaal dat zich in vroegere jaren heeft afgespeeld door de schietoefeningen op het hetje. En daar bij het voetbalveld, daar stond ook een scheetboom en een rijk waarop geschoten wordt. Ongetwijfeld dat verder vanochtend dat zich nog wel kunnen herinneren. Ja, daar heeft eens ooit, ja, er is wat gaat gebeurd, maar dat kan geen beter vertellen dan Frans geluivig, toch? Dan moet ik nog lachen en staan en en toen kijken we naar de sheets aan, we gaan boven naar de regen op. Wat kun je daar? Een hoofdhoef. Die zat zich boven op de regen. Ja, ik mocht een sheet en ik denk, ja, wat moet ze doen?
En dan ben ik de eerste koning geworden van de ganse schutterie. En de volgende net afgeschoten. Ja, ik begrijp, daar hebben we dus echt de vogel afgeschoten. De overlevering vertelt dat er van die houthoeven in ieder geval niks meer is teruggevonden. Dat, niks, alleen nog het vers in afgedwaald en dat wordt het. Het zal ongetwijfeld iets in aangetekend, maar toch, dat zal wel heel veel worden. Oh, doe! Gewoon een babyfriend dat land. Die Franse buks op al liggen. De dag dat we allemaal die doelzagen. Doet je dat, doet je het niet. We gingen naar een internationaal schutterfeest in Aken. En Harry Spruik is daar al vergids gemaakt. Dat wisten wij in Aken. En dan komen we naar de grens. En dan komen de douane de bus in met een pen. Ik dacht, ja, wat moet dat mensje? Hè? Maar ja, dat waren degene die de pas niet getekend hadden. Toen gingen we naar de opstelplaats. Waar de bussen stopten ook. En vandaar liepen we van naar de weg. Nou, we hebben het geweten, het was meer dan 5 kilometer. Dan komen we op die weg. En het was warm, meer dan 27 graden. Er steekt er één klein kruimpje met gidsvleesdrang, na 6 minuten houden ze niks meer. Toen moesten we terug naar die bus, weer zo wiet. Achter spreukjes aan. We zitten in die bus allemaal, de meeste van een paar. 10 van ons man. En nog één bus. En toen zei Jo Mures, die heb ik hier gezien. Ja, Jo, dat kan dicht die halen. Dus Jo geeft die halen. En Jo bleef weg en Tina komt terug. Ik weet niet wie lang dat vandaag gewacht hebben op Jo. En dan gingen we even en zagen we, ja, we gaan toch maar nooit meer naar een internationaal ZTV's, want dat is toch niks. En in die tijd wordt ook binnen de chatterie een schutterkapel. Dat is nog immer de schutterkapel, ik sluit nog immer. Maar die worden in die tijd overal. En die houden zich, ja, als lid van de chatterie worden die ook winnen en die houden zich daar ook nog niks gevonden. Maar ik laat Gerrit Jos het vooral vertellen. Nou, de leden van de schutterkapel die houden een instrument metgenomen en wie wil er de eerste al vandaan komen, heb ik een veertje gezocht en gezegd van, we komen straks terug en dan vroegen die Westelijkers met een van man, dan zagen ze zo een man of 80, dus lopen die achteruit, maar die houden alleen maar flesje weer. En in elk geval, s'avonds zeer de heer gegangen en een heel klein terrasje en toen begon de schutterkapel te blazen door. En ik geloof niet dat ze 3 nummers af hebben gekregen, we stopten in de politieauto en moesten er echt goed zeggen. En die begonnen te schrijven, kregen ze verbaal. Hoogsteuring. Ja, weet je, de muziekstad. Ik zei ook net van de pijl, dus had ik het wel misschien doen. Maar er kosten nog een aantal lui, die kosten zich het instrument een beetje weg. Doe je maar 6 man worden de sigaar en die kregen allemaal een proces van 100 shilling. Dat weet ik nog. En toen dat die in dat café, daar zat ook een gezelschap van jonge lui en die hadden een of ander feestje. En ja, daar worden er onverwacht voor, die vonden het allemaal prachtig en die begon zich te verontschuldigen, want ja, ze horen niet alle Oostenrijkers wie die. En ja, sorry, en sowieso, en zie wat ze voor ons kosten doen en die gingen met de patje rond. Want ja, we zouden 100 shilling wat te betalen. En die waren geweest en die hadden toen 1300 shilling op. Dus wat wordt gezegd? Blazen. Während ich 3 Kiko was voor zijn opstelling, toen waren we onze bieleman kwijt. En midden in de gang greep ze de dom. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent wil degene die een bijleman kwijtgeraakt is, deze uit de ballenbak komen halen. Einde bericht. Punt. En die chatterie voor ons van die grote progel. Ja, groot. Die worden maar met 4 man. Want ik hoorde de koning nog zeggen tegen de voorzitter, het werd tijd dat we een kogelvanger aanschaffen.
Anders hoor je weer niet eens nog over. Ja mensen, namens Berg. Het spel is schoon, ik speel een keer. Al speelt jij een bescheiden rolke. Het ware geluk zit in een bulke. En wil je dat eens richtig raken, moet je nog vlot nog harder maken. Want 3 keer richten en 1 keer paaf geeft deze geweldige schutterie in Buchten Noord vanaf. Alaaf, en dank u. Ja, Frankje, bedankt voor die geweldige putje, omdat het fantastisch is allemaal is. Dat was hij. Ik ben extra voor Hoggelaar gekomen. De heer Merrie heeft me nog gebeld, ja. Ik zeg, een geweldige mens, want ik ben gisteren met hem naar het Gaaienspark geweest. Kom ik aan de kast en ik zeg, mag ik 2 keertjes, 1 volwassen en 1 kindje. Kom maar, zegt de heer Merrie, dat is toch een volwassen mens. Ja, ik zeg, dan kan er eens mee. Nee, dat heb ik een paar weken geleden met je gebeld en ja, ik zeg, dat kun je eigenlijk niet goed doen, want ik ben er vandaag op een kop af 40 jaar getrouwd. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ja, ik was gisteravond in Holtum en binnen 5 minuten had je een pils. Nee, ik ben echt 40 jaar getrouwd, want ik zeg nog tegen de vrouw, doe nou zo'n blije ding wie 40 jaar geleden. Heb je dat ook gedaan, meneer? Ik kreeg hem ook op je kunstgewedstrijd. Maar zit de vrouw al best toe romantisch. Enfin, ik zit nog het vaccinleegjes op het tafel, een flesje witte wien erbij, die gooit zich achterover in de sofa. Maar zit de vrouw al best toe romantisch. Ik zeg tegen de vrouw, ik zeg, ik doe dat anders toch. Ik zeg, je pakt me er nou toe. En reed ik 3 kwartier door Roggel. Ik reed de oprit in, bel ik aan die 40 jaar geleden. Ja, zit de vrouw al best toe romantisch. Enfin, ik pak me de Fiat 600. Ik reed 3 kwartier door Roggel. Ik reed de oprit in, ik bel aan wie 40 jaar geleden, kunst aan de deur. Ik zeg, ik doe het niet. Wanneer u al leeft nu, ik vond het fantastisch voor jullie vanavond te mogen optreden. Het ging allemaal over vroeger. Ik ben zelf een buurt aan het maken over vroeger. En die heet zijn, vroeger was het anders toch, maar nee beter. Als het goed is, komt die vorig jaar, komt deze nieuw buurt van mij weer goed. Ik zou zeggen, dat we een hele schone avond. En ik wens de chutterie hier in Buchten nog heel veel succes. Dankjewel. Ja, als je gaat Frank Oertnuis voor hier in buurt komen vertellen, ik heb die ervaring al gehad, dan weet ik, dan moest je niet te vroeg naar boven gaan, want de lek zit af tegen hem. Dat is geen houten aan. Het film ik nog met, ik ben nog goed weggekomen van jezelf. Ja, dat is goed weggekomen. Ik moet zeggen, ik heb nog een restaurant gehad, ik heb een beetje in het restaurant te zitten, chef-kok zit, ik krijg hier 3 eier. Ik zeg bij hem niet. Nee, hij zet het op in mijn gat wat ik nog nooit heb gehad. Ja, ik zeg, dan moesten die hersens pakken. Hij is een geweldige mens, want ik was steeds met de hondje wandelen in Buchten, dat heb ik nog zien lopen over de dorpsstraat, dan wint er zelf ook. Ik heb zo'n taggelkid, die sprong constant tegen hem aan. Zegt de jongen, zegt, oh, een hondje is bier. Ik zeg, ja, ik zeg, een hondje is gek op pens. Ik heb een prachtig hutje en een klein vuurtje etter. Dat is boete zindelijk.
Meneer, ik denk dat ik de volgende week nog een hoop nu terugzien. Dan kom ik hier weer een Buchten optreden. Zo zeg ik nog een hele schone avond en wie weet tot de volgende keer. Dankjewel. Nou, Ger, dankjewel. De Hupse zaal goed aan het lachen gekregen, meer in staat zelfs. Dankjewel. Het wordt een geweldige optreden. We wensen je nog heel veel succes. En als we de derde keer hier komt en ik mag het metmaken, dan zorg ik dat ik eigenlijk ook wel een klein puutje heb. Dat ik ook eens een beetje partijpartie kan bij. Ja. Ja. Maar ik mag me toch niet aan dicht. Nee. Dankjewel. Dankjewel.